Zeeuwse kunstmestfabrikant schrikt van ontploffing in Beirut. Het is woensdag 5 augustus. Dit is Zeeland Nu. Zo'n ontploffing hier niet mogelijk, zegt Yara. Zeeuwse gemeenten schieten tekort. Een unieke restauratie over de provinciegrens. Dag dames en heren, kunstmestproducent Yara in Sluiskil is erg geschrokken van de explosie in Beirut. Met de stof ammoniumnitraat die de explosie in de Libanese hoofdstad veroorzaakte, wordt in de fabriek in Sluiskil kunstmest gemaakt. Maar een explosie als in Beirut is hier uitgesloten, zegt een woordvoerder. Ruim 2700 ton ammoniumnitraat is gisteren ontploft in de haven van Beirut. Volgens een woordvoerder van kunstmestfabrikant Yara is de kans dat dat hier in Sluiskil gebeurt onwaarschijnlijk. Niet alleen ligt er veel minder van de stof, het zit ook veilig opgeborgen. En juist dat laatste lijkt in Libanon mis te zijn gegaan. Het blijkt oud product te zijn, 2014 wordt genoemd, op een havenlocatie van de autoriteiten. Dus ja, het is heel veel onduidelijk, maar het lijkt wel duidelijk dat het niet is opgeslagen volgens de regels die er zijn. En dat doen wij absoluut wel. Ammoniumnitraat is op zichzelf niet erg explosief. Een groot deel van de producten die bij Yara wordt geproduceerd bevat de stof. Maar het gaat dan wel om een net iets andere samenstelling. Als springstof wordt het gebruikt zodat je het kan gebruiken als springstof. En in kunstmest wordt dat juist gebruikt als voedingsmiddel voor de plant. En dan worden juist alle eigenschappen zeg maar, die tot een explosie zouden kunnen leiden, zeg maar, worden daar juist geminimaliseerd. Volgens Yara is daardoor het risico op een ontploffing in Sluiskil erg klein. Zeeuwse gemeenten spraken eerder af om over 20 jaar energie-neutraal, klimaatneutraal te zijn. Maar meer dan de helft geeft nu al aan dat dat niet gaat lukken, ondanks een subsidie van 50 miljoen euro om bijvoorbeeld scholen en sportgebouwen te verduurzamen. Economische Impuls Zeeland, die het proces begeleidt, die ziet dat, maar zegt afspraak is afspraak. U en ik als particulier zullen uiteindelijk ook van het aardgas af moeten en op een andere manier onze huizen moeten gaan verwarmen. Dus we moeten dat allemaal gaan doen en dus ook de gemeente, ja. Daar is echt veel geld voor nodig. En dat kunnen wij zelf als gemeente niet ophoesten. Dat moet duidelijk zijn. Verduurzamen, energie-neutraal worden met 0 op de meter. Het blijft financieel een moeilijk punt voor gemeenten. Vergelijk het even met deze portemonnee. Zeg dat dit het budget is van een gemeente. Daar moeten de alledaagse kosten, de vaste lasten zeg maar, en de onvoorziene uitgaven van betaald worden. In de afgelopen jaren kwam daar vanuit Den Haag alles op het gebied van zorg, jeugd, werk en inkomen bij als extra vaste last. Het probleem zit hem nu in nog een financiële last, namelijk het verduurzamen. Voor die gemeente wordt dat best wel lastig. Zegt u, zonder het geld van het Rijk gaat dit niet lukken? Dat klopt. Ik denk inderdaad dat er echt geld van het Rijk nodig is, want de gemeenten die krijgen al heel veel voor de kiezen. De begrotingen staan veelal al onder druk voor de komende jaren en dit komt er ook nog bovenop. Toch hebben de Zeeuwse gemeenten wel een deadline afgesproken. 2040 moeten ze energie-neutraal zijn. Maar uit de rondgang langs 12 gemeenten, Middelburg heeft niet gereageerd, blijkt iets anders. Meest ambitieus zijn Borselen en Veren, die 10 jaar eerder klaar willen zijn. Daarna volgt de rest van Zeeland en pas in 2050 denken Tholen en Terneuzen het te realiseren. Ja, het verbaast me een beetje, want vanuit de VNG is er afgesproken 2040. Dus in feite horen de gemeenten zich daaraan te committeren. Hij wil in ieder geval de eerste zijn, wethouder Witkamp van de gemeente Borselen. Met zonnepaneelprojecten in 3 dorpen, regenwateropvang voor de stratenvegers en een robotmaaier voor het voetbalveld in Hoedekenskerken zijn zij naar eigen zeggen al een heel eind. Er wordt gevoed door zonnepanelen op het dak van de voetbalvereniging. Het scheelt ons ook CO2-uitstoot, want de maaier van de gemeente hoeft hier niet te komen. Dit gebeurt allemaal automatisch. Dus wat dat betreft is het lijkt misschien klein, maar het is wel een begin. Toch moet Witkamp toegeven dat het nog maar de vraag is of Borselen haar ambitie kan waarmaken. Ik zeg niet dat wij dat financieel gaan halen. Het is een ambitie die wij hebben. Wat is die ambitie dan nog waard als het misschien niet helemaal realistisch is? Nou, ik vind die ambitie is dit waard, dat we vooral met inwoners aan de slag gaan. En daarmee overtuig je ook de inwoners dat dit een belangrijk onderwerp is. Als de deadline van 2040 maar gehaald wordt, want afspraak is afspraak, zegt Impuls Zeeland. Maar het blijft nog een groot vraagteken of en wat Den Haag nog meer bijlegt. Eén ding is volgens Impuls zeker, met alleen hun eigen portemonnee is de kans van slagen voor veel Zeeuwse gemeenten heel erg klein.
Het iconische VVV-gebouw bij de entree van Domburg staat te koop. Ja, toeristen haalden daar jarenlang hun informatie over de regio. Reden voor de verkoop, bezuinigingen van onder meer provincie en gemeentes. Aan het einde van dit jaar weten we dat de stichting VVV Zeeland in de huidige vorm niet verder zal gaan. Nou, vandaar dat we nu op zoek zijn gegaan naar hoe kunnen we ervoor zorgen dat de toeristische taken die wij uitvoeren, dat die ook daadwerkelijk ondergebracht kunnen worden bij andere organisaties. De provincie is bezig om een nieuwe marketingorganisatie op te richten. Zij hebben aangegeven niet in Domburg zich te willen vestigen en daarvoor zetten we het pand te koop. En met de opbrengst van het pand kunnen wij ervoor zorgen dat de afwikkelingskosten die erbij komen kijken van zo'n organisatie, dat we die ook kunnen dragen. Jan van Asperen uit Alblasserdam heeft de afgelopen jaren een Zeeuws-Vlaamse boerenwagen gerestaureerd. Een prachtig en tegelijkertijd heel bijzonder rijtuig, want het is de oudste van Nederland in zijn soort. Je zou kunnen zeggen een stukje Zeeuws erfgoed in Zuid-Holland. Nou, dat is die, hè. Dat is die. Hoe bent u aan deze wagen gekomen? Kees Maurice, Nissen. Goede kennis van me. Er kwam een jaar 10, 12 terug op het erf. En ik zag dus de restanten staan van die riemenwagen. Dus ik kreeg hem mee op die voorwaarde dat ik hem zou restaureren. Ik zei, als we gezond blijven, proberen we dat. En dat is wel gelukt. Maar de hele bovenbouw was weg, hè? Alles is weg, alleen deze zijkant stond er nog. Door het ijzeren pootje daar, waar een bankje in zat. Wat is het voor wagen? Het is geen boerenwagen, het is geen bedrijfswagen, het is echt een speelwagen bijna. Dus alleen voor personenvervoer. Je had niks met boerenbedrijf te maken. Je kon er wel met 8, 9 mensen in zitten bijna, met een hoop kinderen. Oude vrouwtje achterin. Hoe oud is die? Rond 1750 gebouwd. Ik durf te zeggen dat het de oudste nog rijdbare wagen is in Nederland. Nou, dit is natuurlijk een bijzonder fraaie achterkant. Je zou zeggen grof, maar wel heel sierlijk. Dit is natuurlijk ook fraai snijwerk. Walger waarschijnlijk. Want ik vraag me af waar die gebouwd is volgens oude wagenmakers in Gent. Dat ze vroeger gebouwd werden. Dit is geloof, hoop en liefde. Het brandende hart. Het anker. Het kruis. Dus dat is wel... ja, dat is wel één geheel zo. Hoe lang heeft u over de restauratie gedaan? Nou, niet constant die 12 jaar natuurlijk, of 11 jaar. Het is natuurlijk, sommige wagens komen tussendoor, maar wel regelmatig ben ik er bezig geweest. Dat wel, ja. De wagen is klaar, na 11 jaar, renoveren. Ja. Wat nu? Nou, incidenteel gebruiken. Daar ben ik over plan. Paarden ervoor? Ja, mijn zus en 2 van die zware paarden nog. En dan heb je een mooi plaatje zo. Is het een stukje Zeeuws cultureel erfgoed? Ja, zeker. Dat is het zeker. Ja. Nu staat hij in Zuid-Holland. Zou die niet naar Zeeland moeten komen dan? Eigenlijk wel. Maar we hebben toch een haast bij. Ik geniet er nog van. En voor het andere nieuws in Zeeland is hier Carlijn de Splinter. Ja, voor sommige mensen is het nog steeds lastig om 1,5 meter afstand van elkaar te bewaren. Vooral in winkels wordt dat wel eens vergeten. Hè? Maar een supermarkteigenaar in Hoek die heeft daar iets op bedacht. Die heeft op alle winkelkarretjes van zijn winkel een fietsbel gemonteerd. Ik dacht, ja, we moeten er toch een beetje op een ludieke manier mee omgaan met afstandsregels. En ik zag veel mensen staan twijfelen of ze langs mochten of niet. Ik denk, dan zetten we er een fietsbel op. En weet u ook waar die voor bedoeld is? Nee. Heeft u enig idee? Nee. Voor de afstand houden, zodat u lekker de mensen op afstand kunt houden? Dat ik gedacht. Maar dat komt allemaal goed. Ja, en Carlijn, er komt binnenkort een heel bijzonder schip de Westerschelde opvaren. Hè? Dat klopt, het allergrootste schip van de wereld. Het gaat om de Pioneering Spirit. Die komt zondag 16 augustus naar Vlissingen-Oost. Het heeft een lengte van 382 meter en een breedte van 124 meter. Hier zien we trouwens beelden van, afkomstig van de eigenaar. En het kan dus als het ware een booreiland binnenhalen. Het is echt enorm, hè? Ja, klopt. Ariane, zeg, ken jij de overkant? Als het goed is, heel goed. Nou, dan kan je vanaf nu je kennis testen in de quiz van Omroep Zeeland. Ik sta hier in Schouwen-Duiveland op de dijk en ik kijk naar de overkant. Noord-Beveland, Carlijnsplaat om precies te zijn. Stel nou
Je woont hier en je kijkt naar daar. Wat weet jij dan van die andere kant? Wat weet jij van jouw overkant? Daarover gaat onze quiz Zeg, ken jij de overkant? Ga naar onze site, vul in waar je woont en ga aan de slag met die vragen. Of je nou hier woont of op Tholen, in Zeeuws-Vlaanderen, laat maar eens zien hoeveel jij weet over jouw overkant. Ja, en wil je dat dus testen? Ga dan naar onze website www.omroepzeeland.nl. Carlijne Splenter, dankjewel. Het wordt steeds zomerser in Zeeland. Heerlijk om te paragliden, hè, daar houden toeristen van. Temperatuur in Zeeland die lag vandaag tussen de 25 en 28 graden. En de komende dagen loopt die temperatuur op. Zaterdag is er dan wel mogelijk een verfrissende onweersbui. En straks na het nieuws krijgt u nog het uitgebreidere weerbericht voor Zeeland. Maar ook trots op Zeeland en daarin bewegen op het strand. Kijk aan, ja. Kijk aan. Ja, blijf dus kijken naar Omroep Zeeland. Ik zou zeggen nog een hele fijne zomeravond en graag tot morgen.